Gemiddeld zette een Fries in 2011 631 kilo huishoudelijk afval aan de dik. Het zou toch blijken uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Dat is zelfs 100 kilo meer als het landelijk gemiddelde. Maar even onderin binnen net alleen nog de Friesen verantwoordelijk. Toerisme dat speelt nogal een rol. Ik heb net mooier zeggen als Sjoch naar Vlieland. Lietse gemeenschap, zo toeristen, 880 kilo afval per inwoner. Er zit dus die toerist even in versleuteld. Neemt het Oostellingwerf, andere kant van Friesland, hemelsbreed 74 kilometer, wat zult wezen 318. Dus die 318 versus die 880, dat is de impact van de toerist op Vlieland. Dat de meeste Friese gemeenten geen kosten de kilo smargens rekenen, maakt het echt verschil. Dus je voelt dat in Friesland is bij uitstek natuurlijk een provincie green. We hebben al je tuin. Dan komt hier dus wel een heel soort GFT-afval vrij. Dat zit echt in het cijfer. We zijn een volkje wat graag klussen mij. De bouwmarkten die floreren daarin. Dus we proberen produceren als huishouden bouw- en sloopafval. Wat ooit misschien door bedrijven uitvierd wordt. Voor het eerste jaren is er vorig jaar in Nederland weer meer huismargens aan de dik zet.